Nederlandse werven bouwen voor het buitenland niet alleen zeeschepen, maar ook vele kleinere voor de binnenvaart. Vijf van deze schepen, welke in Poolse opdracht gebouwd werden, hebben onlangs hun proefvaart gemaakt. En wel twee dubbelschroefsleepboten, één enkelschroefsleepboot en twee snelle loodsboten. Van Rotterdam uit stoomden ze voor een 15 kilometer lange tocht de Lek op. De beide grote sleepboten hebben een eigenaardige vorm. Ze zijn maar liefst 57 meter lang en ruim 8 meter breed en hebben daarbij een diepgang van slechts 88 centimeter. Ze hebben twee motoren van 250 paardenkracht elk die straks op de rivier de Oder voor een behoorlijke snelheid zullen zorgen. Bij Kinderdijk gingen de schepen voor anker. Nadat de Poolse ambassadeur een korte toespraak had gehouden, werd de Nederlandse vlag gestreken en even later ging het Poolse dundoek in top. En daarmee waren de eerste vijf van de 29 vaartuigen die Nederland voor Polen moet bouwen aan de eigenaars overgedragen.